In het kader van de viering van 45 jaar Srevidentie spraken wij ook met de activist Paquito Biervliet. Aan hem vroegen wij wat de gemiste kansen zijn, maar wat ook ons kan binden als natie. Wat vooral de jongeren moeten doen wanneer zij dan bijvoorbeeld willen praten over 90 jaar onafhankelijkheid van Suriname. Welke taak is er weggelegd voor elke Surinamer, maar in het bijzonder de jonge Surinamer? Dat en andere vragen stelden wij aan de activist die er als volgt reageerde. Raj Mahango legde het volgende interview vast. Er zijn heel wat pluspunten en ook heel wat minpunten. De minpunt is dat we eigenlijk veel verder konden zijn, 45 jaar. Dus als er geen corruptie zou zijn, mensen niet geldzuchtig zouden zijn, mensen niet verraden en meer voor het volk kiezen. Dat is wel wat minder, maar dan hebben we ook wat punten waaraan we kunnen werken. Voor de komende tijd is dat we meer van elkaar moeten gaan houden. Het racistisch gedrag moeten we gaan stoppen. Een Hindustan kan mijn broer zijn, een Javaan kan mijn zus zijn, een Creool kan mijn familielid zijn. We moeten van elkaar leren houden, met elkaar leren werken, van elkaar leren. We moeten niet bang zijn om te leren. Dus er zijn heel wat minpunten en pluspunten, maar ik denk wel dat het goed komt. Maar op dit moment, 45 jaar, vind ik wel persoonlijk dat we veel verder moesten zijn en konden zijn. En wat is volgens u toch wel een belangrijke gemiste kans of gemiste kansen voor Suriname in die 45 jaren? Nou, op dit moment, oké, is een nieuwe regering. We moeten leren produceren. We zijn best vrijwel een goed producerend land. Als we gaan focussen, als we in de ondernemers gaan investeren, zoals pinda, suiker, doordat we ook valuta en de visa naar binnen kunnen krijgen. Waarbij we niet alleen leven van het Surinaams gemeenschap. Waarbij wij niet de salarissen alleen moeten betalen als de prijsverhogingen komen en zo. We moeten gaan leren produceren. We moeten de ondernemers nu gaan leren respecteren. Ze gaan wel wat geld moeten stoppen in de centrale bank of in de banken van Suriname, doordat wij de ambtenaren ook makkelijker kunnen betalen. Best zielig om te zien dat 45 jaar we weinig produceren, meer wel de grondstoffen en olie, maar dat moet niet alleen de basis zijn. We kunnen gaan investeren in aardappelen, in uien, in knoflook, in pinda. We kunnen het ook exporteren. En als het buitenland moeilijk doet, dan gaan we een beetje focussen op ons Caribisch gebied, zoals Trinidad, Curaçao en Aruba, waarbij we nog steeds ook de vissen kunnen halen, want daar wordt er niet echt zo flink geplant. Weet je, dus dat is het zo'n beetje. Ja. Vaak genoeg zegt men dat de pijlers van elke economie, de pijlers van elke natie is onderwijs, volksgezondheid, volkshuisvesting. Welke is in uw ogen heeft de minste ontwikkeling meegemaakt in de 45 jaren? Nou, op dit moment moet u nagaan, alle drie factoren dat u heeft opgenoemd, zijn niet eens 50% gehanteerd of goed gehandeld. Zoals we kijken naar educatie, er wordt niet meer echt les gegeven met liefde. Er wordt meer les gegeven aan kinderen omdat er les gegeven moet worden aan de kinderen. Vroeger zag je dat de leerkrachten spellingen, bijvoorbeeld L, R, met gevoel zag je dat ze les gaven, maar op dit moment gebeurt het wel, maar op bepaalde scholen en bepaalde scholen niet, waarbij u kunt zien, ik denk dat het aan de devaluatie ligt, waarbij de leerkrachten niet met gevoel naar het werk gaan. Ze worden minder betaald, ze worden onderbetaald voor het hard werk dat ze moeten verrichten op scholen. Hetzelfde ook als we praten over grond. Er worden gronden uitgedeeld met gezichten hier in Suriname, terwijl wij allemaal eentje verdienen. Er zijn mensen die jaren hebben ingediend en juist iemand die morgen indient krijgt direct een stukje grond. Dus dat zeg ik toch, voor 45 jaar moeten we meer liefde tonen en hebben voor elkaar, waarbij we elkaar kunnen supporten op elk gebied. Welke rol heeft de politiek gehad in de 45 jaar in de vorming van deze natie? Om eerlijk te zijn, we zijn nog steeds bezig met vriendjespolitiek.
45 jaar vriendjespolitiek. Wanneer ik zeg vriendjespolitiek, kijk, meneer Adin is opgesloten. Of misschien is hij los. Hij is los. Maar er is genoeg bewijs dat hij, en er zijn verdachten aangehouden en hebben verklaard dat hij opdracht heeft gegeven. We moeten ons wetten en rechten leren respecteren. Als die heeft gestolen, als die corruptie heeft gepleegd, dient hij de bak in te gaan. En ook al wie komt inspringen, ook al is het de president, ook al is het de vicepresident, ook al is het de noem maar op. Wij moeten de wetten en rechten leren respecteren hier in Suriname. Daarom zijn we 45 jaar nog steeds waar we vandaag zijn. Vriendjespolitiek. Oh no, Amanda, die heeft me aan dus kolusa mandrape. Ino, Amanda, ben je me aan bij poer me uit wat situatie vorig lezen. Kon gaan maar dat one kans. Kijk, politiek is iets waarbij we niet moeten grappen. Als jij corruptie hebt gepleegd, dan gaan nog heel wat zaken naar boven komen. En op den duur gaat u zien, die mensen gaan ook gewoon op vrije voeten. Alleen omdat er even gesproken wordt. Wij moeten de wetten en rechten leren respecteren. Want als u stilt, gaat u de bak in. Moet het zo zijn met names en faces? Weet u wat, als ik stil word ik opgesloten. Dat is standaard. Geldt voor één, geldt voor allen. Wat zegt u? Feesten en of bezinnen? We gaan beide moeten doen. We gaan moeten feesten omdat we van Suriname houden en dat Suriname ons nog steeds niet in de steek heeft gelaten. Als u goed bekijkt zijn het de mensen die Suriname achteruit brengen. Als u goed bekijkt ziet u dat de geldzuchtige wolven die we hebben hier in Suriname, de corruptelingen, de mensen die niet denken aan hun medemens, de mensen die niet denken van hoe gaan mijn Surinaamse broeders overleven? Hoe gaat mijn Surinaamse zuster overleven? Ze denken alleen aan hunzelf. Maar we gaan ook moeten bezinnen. We gaan beide moeten doen. Omdat we in zo'n situatie zijn. Je gaat blij moeten zijn omdat je vandaag leeft. We zijn in een coronasituatie nu. Je gaat blij moeten zijn omdat je nog met je kinderen kan zijn. Je kan nog op een of andere manier overleven. Maar moet het niet zo zijn dat we moeten werken voor verbetering, voor vooruitgang? Of moeten we alleen werken om te overleven? Dus we gaan beide moeten doen. Nog steeds Suriname gefeliciteerd. Ik ben een trotse Surinamer zoals u weet. Ik ga altijd blijven strijden. En Suriname, ik hou van jou. Yes. En na morgen? Ja. Wat is er voor de jongeren dat zij, wanneer zij dan staan en praten over 90 jaar, bijvoorbeeld Suriname, wat moet er gebeuren dat ze met trots kunnen kijken dan naar die 90 jaar? We gaan een vernieuwing moeten hebben hier in Suriname. Een grote vernieuwing. Als ik praat over vernieuwing, praat ik over alle oude mensen die het land naar beneden hebben gebracht, die het land hebben geplunderd, moeten weggaan. Er staan ook nog heel wat mensen van het verleden die in het politiek zitten, die ook een goede bijdrage hebben geleverd. Dus ik heb het niet over die, ik heb het precies over, er moet een vernieuwing komen. Als er geen vernieuwing is, blijven we in hetzelfde systeem. Mensen die hebben gestolen, blijven in het systeem. Mensen die corruptie plegen, blijven in het systeem. Totdat er een vernieuwing komt. Dus wil je een verandering hebben, moet je alle slechte mensen opsluiten. Ze verdienen het. Door hun zijn we nu in een situatie waar de koers 1 op 18 en 19 is. Door hun te doen zien we dat de kinderen van tegenwoordig heel wat praktijkjes op straat gaan doen. De criminaliteit gaat omhoog. Je heeft laatst ook gezien dat mensen hunzelf willen doodmaken op Bosjebrug. Mensen zien het niet meer zitten. En dat moet het niet meer zijn. We moeten nu leren om respect te tonen voor Suriname. Boodschap naar alle Sranamangs in verband met 45 jaar. Ja. In feite heeft u het daarnet gedaan, maar even toch wel concreet. Suriname, Bradangasa, Kombondrukawang. Laten we van elkaar houden. Laten we elkaar respecteren. Bradangasa aan aten voor fetang usrefi. Dit is na aten voor Bondrukawang. Dit is na aten voor Brasa usrefi. Dit is na aten te wama fadon dat team opamang. Dit is na ting sana enige ting sa u kan benut. Tak u abusre fanuru. Kono kos makandra, kono fetanga makandra. 45 jaar Surinamers. Kombondrukanawang. Konawang zonder liefde hier in Suriname. Ook voor de Hindustaanse broeders, de Javaanse broeders, de Creoolse broeders, inheemse, de Chinese, noem maar op. Iedereen die hier in Suriname is, zelfs de Haitiaan, zelfs de Cubaan, noem maar op. Laten we niet met elkaar gaan vechten. Wij zijn de nieuwe generatie, wij zijn een generatie. Pe kan bondrukawang en pe moes bondrukawang. Want alleen door liefde
en daadkracht en motivatie kunnen wij bereiken wat we moeten bereiken hier in Suriname. Suriname eerst en dan de rest.